Gerard Draat, het raadhuis, nieuw in Dronten. Wat is het raadhuis? Het raadhuis is een beetje een kruising tussen een Irish pub, een Grand Café. Een beetje moeilijk in één woord te pakken. We hebben 24 soorten bier, 14 wijnen op de fles. Een hapje eten, wat niet echt de culinaire hoogstandjes, maar meer de stampotten, de boerenkool, ettensoep. Vandaag hebben we geloof ik tomatensoep, ettensoep en een satéetje met brood. Het is eigenlijk een beetje bedoeld voor mensen die geen zin hebben om thuis te koken, maar ook geen zin hebben om chic uit eten te gaan. Zeggen van nou, we willen voor 7, 8, 9 euro gewoon een goed bord eten. Dan nog een biertje of een bakje koffie erbij of een lekker wijntje. Waarom heb jij toe besloten om dit te beginnen? Nou, we zijn een aantal jaren geleden als vrijwilliger hier op de jachthaven hebben de kantine gedraaid. Het is een beetje hetzelfde concept. Plate service met een gezellig sfeertje, leuk wat drinken, leuk terras erbij. Dat was dus niet commercieel. Toen hebben we gedacht van misschien dat we dat in Dronten in het centrum kunnen doen. Toen kwam dit pand beschikbaar en eigenlijk is het een beetje een kopietje geworden daarvan. Horeca in Dronten is niet altijd een makkelijk verhaal. Waarom denk jij dat jij het gaat redden? Nou, ik denk dat we wel aardig in het gat springen tussen of chic uit eten of afhalen. Wat is er met de vierde gebeurd? Die is gestopt. Nou, dit was meer geënt op jonge publiek. Bij ons is het toch eigenlijk een beetje 25, 30 plus. We zijn een maand dicht geweest met een hoop vrienden, familie, een beetje in de avonduren alles verbouwd. Dan heb je een idee in je hoofd en is natuurlijk altijd maar afwachten of dat dan uiteindelijk ook neergezet wordt. Maar dat is wel gelukt.